we gaan het vandaag hebben over het gedicht Mij. Hallo Herman Gotter. Hallo. Wat voor gedicht is het gedicht Mij? Nou, het gedicht is een heldendicht. Maar dit heldendicht is niet zoals de andere heldendichten. Het hoofdpersonage is namelijk geen mannelijke oorlogsheld, maar een meisje. Oh, wat interessant. En dan heb ik nog een vraag. Waar gaat het gedicht eigenlijk over? Het gedicht bestaat uit 3 zangen. In de eerste zang komt Mij, geboren uit de zon en maan, aan op een strand. Haar dood is dus april. Dan wordt die nacht weggedragen. Mij begint de volgende dag een toverige tocht door het Hollandse landschap dat uitgebreid beschreven wordt. Ze ontmoet diverse mensen en mythische figuren en belandt uiteindelijk in een stadje. Daar treft ze de dichter aan en samen trekken ze nog rond door het landschap tot de dichter terugkeert naar de stad. In de tweede zang ziet Mij de jonge god Balder die door het landschap trekt en zijn leven bezingt. De blinde Balder leeft voor zijn muziek alleen. Als hij niet afgelopen is, verdwijnt hij. Mij is zeer bedroefd en de volgende ochtend gaat zij weer op zoek naar hem. Ze reist door een sprookjesachtige wereld en via de wolkenspinster uit het noorden komt ze bij Wodan en de andere goden terecht. Deze weten echter niet waar Balder is. Mij blijft zoeken en na enkele dagen vindt ze Balder in een vallei. Zijn muziek doet vele wonderlijke beelden verschijnen en in zijn lied vertelt Balder opnieuw veel over zichzelf. Hij besluit zijn zang door te zeggen dat hij alleen voor zijn muziek leeft. Dat is zijn ziel en in zijn ziel is hij een god. Mij weet dat er voor haar geen plaats is en zingt terug naar de aarde. In de derde zang is Mij terug in Holland bij de dichter. Ze zwerven opnieuw door het Hollandse landschap en brengen de laatste dagen van Mij's leven door in elkaars gezelschap. Als de laatste dag is aangebroken sterft Mij en wordt opgevolgd door haar zus Juni. De dichter neemt Mij mee naar het strand en begraaft haar daar. Ik zal nu een stukje voortdragen van het gedicht Mij. Het was de nacht, toen alle wolken te begraven gingen. Ik zat waar een rivier ging en er hingen treurwilgen over mij, waardoor de wind zoet en zoel weende, tranen als een kind. Het was zo een rivier tussen twee dijken, als uit de bergen springt en door rijken van Duitsland en van Holland naar zee gaat.